hey, hoppa. Met je armen in de klassieker, huh? Look where you're going. 5, 6, 7 en wow. Hey, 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 wow. Hey, achter. Oh, wow. Hey, schop de bal. Piepete, poepete, pa. Naar links. Hey, hey. Dit weer Annemare in yo, 2014. Ze het één grote passie en dat is doensje. Haar droom is dan ik om professioneel doenseres te worden. In maart van dit jaar had ze haar eerste auditie voor een vervolgopleiding. In Ljouwert bij D-Drive. Goedemorgen. Goedemorgen. Wat gaat er vandaag gebeuren? Ik heb vandaag auditie bij MBO D-Drive, dansopleiding. Dus ja. En is het je eerste auditie dit jaar? Ja, serieus. En hoeveel ga je nog doen? Nog 2. Groningen en Rotterdam. En hoe voelt het in je buik? Nou, wel een beetje spanning. Het is altijd toch, ja, wel zenuwachtig. Ik heb een choreografie bedacht, een beetje jazz-achtig. En ja, laat zien wat ik kan. Try this. Take your hands over your bumpy love body naked and remember the first time you touched someone with the sole purpose of learning all of them. Touch them because the light was pretty on them and the dust and the sunlight danced the way your heart did. Touch yourself with a purpose. Your body is the most beautiful royal. Zorg ervoor dat je nu luistert naar wat ik zeg. Hier ben ik. Verder gebeurt er niks om je heen, ja? Even focussen nu. Zijn we er nu? Ja. Oké. Ik heb in Leeuwarden de auditie gedaan. En dat ging ook heel goed. En dat vond ik ook heel leuk. Dus daar was ik ook aangenomen. En ik wist dat ik daar aangenomen was voordat ik hier de auditie deed. Dus ik kon hier eigenlijk ook veel ontspannender auditie doen. Omdat ik wist dat ik sowieso ergens een plekje had, zeg maar. Dus nou ja, toen deed ik hier auditie. En hier heb je 2 auditierondes. Dus toen was ik door naar de tweede auditieronde. En de tweede auditieronde ging ook heel goed. En toen was ik aangenomen. En nu zit ik hier. In en in en in en in. In en in en in en in. Speed. De opleiding is behoorlijk intensief. Alle dagen oren in beweging. Voor Annemare is het misschien nog wel zwierder, want ze heeft psoriasis. Zichtbaar om plakjes op de hoed. Eerder had ze hier net hoe praten, maar dit hier weer een soort van coming out. Haar zus Ipi maakte er een fotoreportage van voor op Facebook. Ik vind het zelf niet heel erg. Het is meer de mensen om me heen die er altijd naar vragen en denken, wat is dat en zo. Alleen, ja, zelf, ja, het is er en het is er altijd geweest. Ik weet niet beter, dus. Nee. En vooral met nieuwe situaties vind ik dat een beetje, wat is dat en bla bla. Maar door psoriasis heb je vaak minder kracht in je armen. En dat heb ik ook wel. En ja, je krijgt sneller voetproblemen en die heb ik ook. Dus het is wel, ja, het zijn niet alleen de plekjes, zeg maar. Het heeft meer gevolgen. Ja, wat we net gezien hebben, dat is al zwaar. Ja. Dus voor jou kan het nog wat zwaarder zijn eigenlijk. Ja, ik merk het met ballet een beetje, dat ik dan soms last van mijn voeten heb. Alleen voor de rest, ja. Wake me up before you go. Don't leave me hanging on like a yo-yo. Wake me up. George Michael van Wham wie in 1988 het famkes idool. De mem van Anne, Winnie, wie in dat hier zegt je. Een jonge Donald Trump in 1988. Hij wie doelriek. We hier een enorme schoudervullingen en dit soorten van kapsels wie in de hip. Oefening gemaakt.
kregen we later allemaal toegestuurd. Winnie wennen in Kolm en die onritmische Klein meisje. gymnastiek. Ja. Ze waren hier echt nog eens Fries kampioen. Deze komt nog uit de krant. Zo kan ik ook kijken. Nou, kijk. Vind je niet? Ja, die lijkt er wel heel erg op. Ja, Die handjes. dit ook. Ja, die handjes. Ja. Nou, jaren 80 was dat. Nou ja, dat was bruisend Kolm. Nee, dat was wel heel geweldig. Ja, daar zaten al je vriendinnen. Dus dat was door de week naar school en op zaterdagavond met z'n allen op stap. En wel de hele avond dansen. Dat was echt, we begonnen op de dansvloer en de eindigden we ook. Dus ja, fantastische tijd. Ja. Achteraf, of ik kijk wat voor opleidingen er nu zijn. Als die er toen waren geweest, had ik vast die richting gekozen. Maar ja, dat was het helemaal niet. Ik danste dan, of ik deed ritmische gymnastiek en ja, dat was wat er in Kolm was. En voor de rest op je kamer was het druk voor de spiegel. Maar ja, en als je verder wilde, dan moest je naar een dansacademie. Ja, dat was Amsterdam, Tilburg. Nou, als meisje uit Kolm was dat zo ver van mijn bedshow, dat werd er niet. Dus toen werd het mee, oh. Ja. Anne kent haar eigen droom achterna. En we binnen op één dag dan al 12 uur onderwijs. Om nog sterker te worden, heeft ze om 8 nieuws nog een flinke fitnesstraining op het programma. Ik ben nu ongeveer een maandje bezig. En ja, het is wel lang, zeg maar. Ik sta 's ochtends vroeg op en kom laat thuis. Maar ja, ik hou het eigenlijk gewoon vol door de passie die ik ervoor heb. En je kunt natuurlijk op kamers gaan wonen. Ja, dat is ook wel iets waar ik over nadenk, zeg maar. Want dan ben ik dicht in de buurt van school, ben ik eerder thuis, kan ik langer uitslapen. Dus dat is wel iets waar ik over nadenk en ook wel ja, een beetje op zoek ben en dat soort dingen. Dus misschien op kamers binnenkort. Ja, ik denk dat... Maar kan ik me herinneren uit het interview van 2 jaar geleden dat je zei dat je nog wel heimwee had? Ja. Ja. Ik heb ontzettend heimwee. Dus dat wordt misschien wel een dingetje. Maar het is wel iets wat ik heel graag wil. En wat ik ook als klein meisje, dat klinkt heel cliché of zo, maar het is wel iets wat ik heel graag wil. En dat heb ik er dan wel voor over. Het is niet weg, maar omdat ik het zo erg naar mijn zin op school heb, zeg maar. En we daar best wel thuis voel. Dat ik denk dat ik dat best wel ga kunnen of zo. Dat het wel gewoon kan. Ja, gewoon proberen. Ja. En als het niet lukt, ga ik terug. Heb je nog wel een sociaal leven? Je merkt het wel, dat je minder contact hebt met mensen. En ja, het klinkt heel verslaafd of zo, maar alleen al via WhatsApp. Want bijvoorbeeld, 's ochtends dan app ik met iemand en de rest van de dag kan ik niet op iemand antwoorden of spreek ik niemand. Dus het is wel, ja, je merkt het wel. En tot nu toe vind ik het nog niet erg, zeg maar ik weet niet, misschien hoe langer ik op school zit, hoe meer ik het ga missen. Maar ik heb... Nou, dan zou ik als ik jou was thuis blijven wonen. Dan kun je tenminste elke dag 2 uur appen in de trein. Ja, precies. Ja. Gratis wifi. Nog een reden om thuis te blijven wonen. Ja. Op kermis of thuis in Ljouwert. In 2018 dan weten we dat. Wordt vervolgen dus. Als wij naar huis gaan van de boerderij, dan gaan Anthony en Joeken bij ons eten. Bij ons? Nee, bij mij. Ze komen bij zelf voor mij en niet voor jou. Oh. In 2014 winnen we een dag met Moos op Squallen. Nou heeft hij een vrije dag en er zit volle op het programma. Moos fietst graag, het jouwt hem een stuk vrijheid. Dus Moos op de fiets en wij in de auto. Ho Moos. We gaan eerst naar de Leidraad. Hier het Moos stage roem. Het is een liedskalig zorgbedrijf in de Vallon.
Mensen krijgen je duimbestijging op een prachtig plak. Hey, Moos. Hoi. Hallo. Hoe is het? Goed. Hoi. Wie is dat? Jeen. En wat doet jij met jou? Fietsen, Ja, onder andere. voetballen, Sinterklaasliedjes. Sinterklaasliedjes. Nou, toch wel iets meer toch dan dit? Geen idee. Jeen is even Mai. Hij is de nieuwe verzorger van Moos. En komt ook even bij de leidraad Sjen. Eén keer binnen werd Moos aan het schilderen zetten. Hij verliest hem er heel dal in. Maar hij is dan ik samen weer oud leren. Ga je heen? Even naar buiten. Tuurlijk. Mag ik grasmaaier? En je hebt er net gras gemaaid. Ja, even rijden nog voor de film. Ja, dat mag wel. Schilderen is leuk, maar de gasminer, die heeft zijn echte passie. Dan naar Kolmersweeg, Café Prins om krek te wezen. Moos is je verste klant. Mag ik nu bestellen? Wat ga je bestellen dan? 0.0. Nou, ga maar bestellen dan. Mag ik 0.0? Wil jij graag een 0.0? Gaan we even regelen, jongen. Hij komt altijd alleenig, maar deze keer maar filmcrew, Jeen en Men. Waar zijn we nou hier? Nou, dat is de kroeg van Kolmerswaard. Alsjeblieft. Thanks. Nee, ook niet een klein beetje? Vind je niet wat contact? Nee. En wat vind je zo leuk aan in de kroeg? Dat iedereen zo gelukkig is. Oh ja, hoe zie je dat? En mensen hun gezicht. Hoi. Wat jij doen, man? Aan het runnen. Op wat voor feestjes? Sinterklaas vanzelfs. Moos belippert een heel soort, maar het hoogtepunt vindt hij binnen toch de feestdagen. Het is zijn grote wens om hulppiet te worden. Dan kijk je elke jaar heel erg uit naar Sinterklaas. Ja. Sinterklaas en Pieten en Kerstman en Baashaas zijn mijn lievelingsmensen. Hey Moos, hoe is het, jongen? Goedemorgen. Goedemorgen. Heb je er zin in? Ja. Mooi man. Nu gaat het goed. Oké, andere kant weer op. Op je tenen leunen. Ja. Zie je dat? Ja. Oké, probeer niet jezelf aan de stang voor te trekken. Juist. En nu op je tenen gaan leunen. Mama. Rechtop blijven staan. Mama, kijk. Hey, goed man. Nee dan. De wens om hulppiet te worden bloot wat hingen. Maar tijdens een skiles in Ljouwert komt het verlossende nijs. Moos maar hulppiet worden bij de grutte intocht van Ljouwert. Echt waar? Cool man. Dat is top, op een grote boot? Dat weten we nog niet. Geen idee. Dat is wel heel tof man. Leuk man. Jazeker, ja dan kom ik kijken. Anders kwam ik vroeger altijd kijken, maar nu kom ik weer kijken. Leuk man. Ja. Hi, fijn dat je er bent. Zwarte Piet Roos zal Moos deze dag begeleiden. En zijn dochter maar leefde. Het is bijzonder om te zien hoe Moos ook in deze spannende situatie de lead neemt. Heb ik jou een hand gegeven? Nee, maar ik ga het nu bij jou doen. Oh, kijk eens. Kijk. Weet je wie dat is? Hoi, ik ben Anne, Mare. Moos. Hoi. Anne-Mark. Hoi. Hoi. Gaat het goed? Ja. Heb je er zin in? Wat ben jij voor, Piet? Hele lieve Piet. Ja. En danspiet toch wel een beetje. En je krijgt ook pepernoten. Hoe werkt het? Oh, mijn god.
wat leuk dat je mee mag, hè? Ja. Heb je er zin in? Ja. Mooi. Nou, dat is heel belangrijk. Daarom Mag ik uw staf vasthouden? Jij mag mijn staf wel eventjes vasthouden. Ik moet hem nog uit de hoek pakken. Even kijken hoor. Hij is heel zwaar hoor. Nee, hij is heel zwaar. Kijk, pak hem maar eens eventjes beet. En? En even omhoog. Ja, eventjes van de grond af. Weet je hoe zwaar die is? Ja. En? Ja. Gaat het goed? Ja, hè? We zitten allemaal even recht. Misschien heeft u nog even tijd voordat u weer naar Spanje rijdt. En kom dan maar even bij ons aan en laat je paardje. Nou, succes hè? Nou, succes maar. Chef Piet! Chef Piet! Uit betrouwbare bron weten we dat Moos de meeste pieperminuten uitdeeld heeft van alle jaren. Ja, dat is beter. Goed zo. Gaat hem eraf zetten, hè? Daar geef je sturing. Ja, dat is goed. Morgen in 2014. Maar hier wordt is het zijn. Turnen. Van haar zonde af traint ze volop. 30 uur in de weken is het te vinden in de turnhal. En het VWO volgt ze op het talentencollege, ook op het Jereveen. Het leven van morgen zit er nou heel oors uit in 2016. Ze moet flink aan de bak, want ze zit nou op een gewone squalle en is ophouden maar de topsport. Ja, ik had zeg maar best wel veel last van mijn lengte, want ik was voor een turnster best wel groot. En, Want hoe lang was je? Ik was 1,63 denk ik. Maar als je groter bent, dan moet je gewoon veel meer meesjouwen als je 1 keer over de kop wil. Of als je tussen de leggers door wil met brug, dan ben je gewoon veel te lang en dan heb je veel meer snelheid nodig. Dus dat is echt lastig. De top was sowieso moeilijk te halen voor iedereen, want het is gewoon echt heel zwaar. Maar dan had ik nog als extra punt mijn lengte erbij, dat het gewoon echt wel moeilijk is om dan nog nieuwe dingen te leren. En het zou wel kunnen, maar dan moest ik zeker als ik nog naar de Olympische Spelen wilde voor 2020 gaan. En ik zag het niet voor me om nog 5 jaar of 4 jaar toen nog door te gaan. Hoe lang ben je nu? Ongeveer 1,72 denk ik. Op zich wel logisch, want ik had nooit een groeispurt gehad en ik had gewoon ineens energie over die ik normaal in turnen stak. Nou, toen ging ik groeien. Ik vond het turnen heel erg leuk, maar omdat het minder ging, vond ik het natuurlijk minder leuk. En toen zat ik te twijfelen van wil ik niet een normaal leven? Wil ik niet een keer een dag weg als ik een dag weg wil kunnen? En langer op vakantie en leuke dingen doen met vriendinnen. Dus dat waren gewoon allemaal dingen die elke normale tiener deed en ik gewoon niet altijd kon. In 2015 weer hier sportief een geweldig jaar. Morgen was het Nederlands kampioen allround en ze die mij aan de Jeugd Olympische Spelen. Ja, het was leuk. Ik heb het meegemaakt en dit was ook genoeg voor mij om mee te maken. Daarna dacht ik ook van, toen ik stopte van, ik heb eigenlijk alles gedaan wat ik wilde doen. En ik denk niet dat ik een veel betere ervaring nog kan krijgen of dat ik er zoveel voor over heb. Hoe kijk je erop terug? Heb je spijt ergens van? Nee, ik heb geen spijt gehad. Ik heb ook nog geen moment gehad van twijfel van, ik wil eigenlijk toch wel weer turnen. Het is goed. Ik heb gedaan wat ik wilde doen en het is klaar. Ja, en dan is de vraag, wat wil je nu dan laten worden? Ja, ik heb eigenlijk geen idee. Ik heb nog steeds op school een vakkenpakket waarmee ik alles kan, maar wat voor richting ik op wil en wat voor studie of wat voor baan ik later wil, ik heb geen idee. Nee, dus je hebt nog totaal geen idee welke richting je opgaat richting 2018? Nee, ik heb geen idee. Als het goed is heb ik dan net mijn school af, maar we zien het wel.
Voor u zal morgen haar keuzes nog wel even zien letten op de trampoline. En wij doen haar dit net na. Na de beslissing om op te houden, was morgen eerst nog uittrainen. Nou, ik heb een half jaar lang met een personal trainer gewoon wat dingen gedaan en af en toe nog in de turnhal. En daarna helemaal niet meer. Ja, ik heb een half jaar op cheerleader gezeten, denk ik, of iets meer. Ik heb toen plaatsingswedstrijden meegedaan en toen naar het NK, toen hebben we ons geplaatst voor het WK. En we zijn naar het EK geweest en daarna ben ik er eigenlijk mee gestopt. Waarom? Omdat we naar het EK en WK gingen, werd het toch wel heel serieus en topsportmentaliteit. En ik had het wel gewoon gezien. Ik wilde iets voor de lol doen. Dus. Welke toets ga je deze week nog maken? Ik ga vanmiddag scheikunde en voor de rest weet ik het niet. En wanneer ga je natuurkunde doen? Gaat dat deze week nog gebeuren? Ik denk het wel. Nou, ik denk het wel. Na het talentencollege nou naar een gewone squallen. Ik een hele oergang. Het was wel heftig. Ik ging van de TAN, waar ik 3 uurtjes per dag naar school ging, ineens in een normale klas waar ik niemand kende, waar ik lange dagen moest maken. Ook nog heel veel school inhalen, dus het was wel zwaar. Ja, en het is natuurlijk een hele andere manier van naar school gaan. Ja, normaal had ik gewoon alles in eigen handen. Van ik ga nu even geen toets maken of ik heb geen zin meer, ik ben moe, ik ga naar huis. Toen moest ik gewoon ineens doen wat me voorgeschoteld werd. Moest jij op de TAN ook werkstukken maken bijvoorbeeld? Nee, alleen echt bij hoge uitzondering. Dus ik kon dat eigenlijk helemaal niet. Dan moest ik in een groepje en dan zei ik van ik wil best wel doen, maar ik weet eigenlijk niet wat ik moet doen. Ik vond het wel leuk om gewoon zelf te kunnen bepalen wanneer ik iets doe, maar het is wel veel gezelliger en veel meer mensen om je heen altijd. Dus ik denk dat dit me nu wel beter bevalt. Dus is er ook heel wat verloren. In 2014 ben er morgen alleen nog maar haar huid. Volgens mij ook na de zomer van 2015 is mijn vaders vriendin en haar dochter bij ons inkomen trekken. En het valt eigenlijk heel goed. Wel gezellig. Ja, een stuk gezelliger. Nooit meer zo vaak alleen thuis en zo. Zo zeg je maar weer in 2 jaar tijd een volslijn oorlibben. Binnen benijd of morgen in 2018 meer wit over haar toekomst.